Hoi, wat een bofkont ben jij met deze wijn in je handen. De Zellertal Riesling. Nou, Riesling is natuurlijk een druivensoort wat heel veel voorkomt in Duitsland. En deze komt dan uit het Zellertal, gemaakt door de gebroeders Schweltheim. En het is in de Pfalz. En de Pfalz is een gebied waar wat warm is, maar waar naast andere druivensoorten heel veel Riesling aangeplant staat. En nou zijn de gebroeders Schweltheim, dat zijn twee broers, en die hebben allebei een studie afgerond. En die zijn opnieuw door die wijngaarden gelopen en die hebben gedacht, we gaan het anders doen. We gaan niet meer allemaal zomaar aanplanten en dan wijn ervan maken, zoals dat eigenlijk heel veel doen. Zij zijn echt heel erg oplettend geworden bij wat ze ergens neerzetten en ze hebben ook heel veel weggehaald. Zodat en ook gezorgd dat de opbrengst per stukje land niet zo heel erg hoog is, maar juist wel heel erg goed. En het zijn dus hele eigenzinnige gasten die op een andere manier te werk gaan dan alle mensen, de traditionele boeren eigenlijk. Het unieke is dat de stokken op een ondergrond staan van pure kalksteen en dat is voor Duitsland heel bijzonder. Dat geeft de broers de mogelijkheid om wijnen te maken die een hele mooie finesse en spanning hebben. En dan ook nog eens op hoogte van 300 meter, wat in de Pfalz ook niet veel voorkomt. Dat werkt dan ook allemaal mee. De andere rassen, die hebben ze allemaal weggehaald. Ze hebben zich echt toegelegd op de Riesling. En dat vult dan wel heel erg veel van alle wijngaarden die ze hebben. Het is een prachtig glas. Een heel klein beetje, je proeft wat groen en wat geel fruit. Ook in de kleur heeft hij iets geel, maar met een soort groenzweem. Hij is heel precies, heel sappig. Echt een hele mooie zure, een hele mooie structuur. Echt een fantastische Riesling. En ga ervan genieten. Nou, wil je natuurlijk ook nog weten waar je het bij kan eten. Nou, Riesling is bij name een mooie wijn. Een mooie druif die je kan eten bij wat pittiger voedsel. Dus dan als je wat pepertjes hebt, want dan heeft het een mooie spanning tussen die zure en de zoetheid. Ga ervan genieten. Proost!